Oh, ik vind dat zo stom als reisvlogs dan in de auto of op Schiphol beginnen. Maar als je dat zelf doet, vind je het zelf weer heel leuk. Ik ga naar Chicago voor mijn business training met mijn Amerikaanse coach James Wedmore. Het wordt super vet. En voor de rest ben ik van binnen aan het huilen omdat ik net mijn kind gedag heb gezegd. Dus je weet wel hoe dat gaat. Mijn ritueel als ik aankom in Amerika om iets voor mijn business te doen. Het allereerste wat ik doe is dat ik voor mezelf een glas champagne bestel. Zoals het gaat sinds ik een kind heb en als ik dan alleen in het vliegtuig zit zonder mijn kind, moet ik dan de eerste 2 uur lang helemaal huilen. Ik zet gewoon voor de vorm een film op en dan ga ik gewoon zitten janken. Daarna ga ik natuurlijk wijn drinken en dan ga ik nog meer ietsje janken, dan ga ik slapen. En daarna ontspan ik. Nou, ik moet heel even mijn draai vinden hoor. Het is een hele leuke stad. Brede straten, lekker veel gaande. Ja, gewoon die sfeer, gewoon die vibe. Het is vandaag de eerste dag van de 3-daagse training. Ik heb er zin in. Ik heb speciaal voor de occasion een dagprintje aan. En ik ben benieuwd. James heeft altijd van die hele mooie, hele specifieke en ook hele chique omgevingen. Where the magic happens, is tof. We hebben heel even lunchpauze. Hele mooie ochtend achter de rug. Alweer zoveel geleerd. Het is zo een cadeau om in een ruimte te zijn met 25 andere ondernemers en met James, die een topondernemer is, om te praten over de echte onderliggende gevoelens, gedachten, maar ook strategieën die te maken hebben met het runnen van een succesvolle business. Het is straks tijd voor mijn hot seat sessie en dan mag je een vraag inbrengen en James Wedmore en de hele crew van 25 andere masterminders gaat een beetje mee brainstormen, 15 minuten lang op best wel hoog tempo. Om je te helpen antwoord te geven op je vraag. Dus ik kom net uit de sessie van dag 2. Dag 2 is klaar. We gaan straks met z'n allen lekker wat eten. Dat is een hele mooie, maar hele intense dag. Je moet echt even bijkomen. En dit is die dans, dit is die spagaat die ik de hele tijd heb. Ik ben en dankbaar dat ik hier kan zijn. Super bijzonder, super vet. En ik moet er gewoon een beetje van huilen omdat ik mijn kind zo mis. Ik ben inmiddels weer terug in Nederland. Het is super lekker weer. Ik heb een zakelijke afspraak. Ik ben over mijn huilie heen. En nu is het een paar dagen later. Ik ben super blij dat ik naar Chicago gegaan ben. En reizen zonder kind is iets wat altijd ook moeilijk is. Maar ik moet het gewoon doen voor mijn business. Maar ook om aan mijn dochter te laten zien dat het gewoon oké is om moeilijke dingen te doen. Of dat het oké is om dingen te doen voor en met jezelf. En dat het oké is en dat je niet hoeft te kiezen tussen business of gezin, maar dat het allebei mag. En dat vind ik ook een belangrijke les om haar mee te geven. En ik ben benieuwd hoe jij daarin staat. Dus laat dat me weten. Ik ga nu in de auto springen op naar de volgende werkafspraak. En ik zie je in een volgende vlog. En dan ga ik je wat meer vertellen over onze au pair. Want we hebben sinds enige tijd een au pair die bij ons in huis woont. Een nanny die bij ons in huis woont. En dat is een heel avontuur. En ik vind het leuk om je ook dat te laten zien. Ciao!